bij Spijkerbroek hangen. Nee, bij Spijkerbroek hangen. Dan gaat I'm a shooting star leaping through the skies like a tiger, defying the laws of gravity. A racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the skies. Hey, welkom, goedemorgen. Hallo. Wat leuk dat u bent gekomen met je auto. Ja, dat moest even, hè? Ja, Begrippen Gorredijk. ja. Wat is dat voor een auto? Citroën L-Sport. 1951. Jeetje. Ja, ik ben wat jonger dan de motor van mijn broer, maar hij rijdt ook nog steeds. Ja, Hè? dat is echt een hobby van u? Ja, inderdaad. Ik ben ermee naar Rusland geweest in 1984. Oké. Ja. Nou, leuk dat hij even mee kon doen met de Dochters voor het Dorp. Nou, natuurlijk. Dat doen we even. Nou, super, dankjewel. Doei.